Vader is iemand om naar op te kijken. Iemand om te volgen en om te bewonderen. Iemand om trots op te zijn. En iemand om over op te scheppen. Vader is iemand om van te leren en iemand om te respecteren. Iemand om naar te luisteren en met mee te praten. Iemand om bij te huilen bij het omgaan van de uitdagingen van het leven. En iemand die je probeert te imponeren. En iemand vooral met wie je alles wat dit prachtige leven te bieden heeft te delen. Ik ben zo ongelooflijk dankbaar en blij dat ik jullie kan vertellen dat ik dit alles en nog veel meer van papa heb gehad. En gezegd dat ik Kian Bo als mijn papa heb gehad. Te zeggen dat ik van mijn vader hield zou een understatement zijn. Te zeggen dat ik hem ga missen zou nog een grotere understatement zijn. Ik kan me niet voorstellen dat ik mijn vader niet op het einde van het telefoon heb. Het zijn altijd positieve manieren. Het is een kwestie van groot of klein, waarmee ik toevallig advies op nodig heb. Of een afspraak te maken om te reizen met mijn familie te zijn in Philadelphia. Mevrouw Rachel, mijn kinderen, Roman en Lola. Papa was er altijd voor iedereen. Familie, buren, collega's, natuurlijk ook vrienden. Ik heb hem gekend om te vliegen over continenten, om mijn broer en ik te helpen, zonder enige aarzeling. Hij was een erg slimme man, maar hij was nooit bang om op zijn eigen kosten te kunnen maken. Hij zou je advies kunnen geven over een ingewikkeld medisch probleem. Net zo gelukkig, zoals velen van jullie weten, optreden als Elvis, de sociale jokester zijn van de vriendenkring. Papa was er ook altijd voor mama. Al 50 jaar deelden ze alles van het leven, dat het leven kan bieden. Samen. Ze waren een geweldig team, dat elkaar op alle mogelijke manieren ondersteunen. Papa was heel hardwerkend, meelevend tegenover iedereen en verdiende het succes van het rijke leven dat hij genoot. Hij heeft me veel dingen geleerd. Maar ik denk vooral dat hij ons het vermogen heeft gegeven om te weten dat if you put your mind to it, alles mogelijk is. En nooit bang moet te zijn om iets te proberen. Hij is zelf hier als een jonge man uit Indonesië gekomen. En creëerde een mooi leven voor zijn gezin. Dr. Widjaja, zijn verliefd bij zoveel van zijn patiënten. Als een kleine jongen luisterde ik stiekem tijdens de praktijkuren dat hij bij ons in het huis was. De spreekkamer was de eerste verdieping, had de trap naar boven. Meestal was er gelach en ik hoorde vaak om mij te vertellen. Dat is niet echt gebruikelijk in het kantoor van de arts. Als oom Bo zijn zo verliefd bij zoveel van onze familie. De laatste weken heb ik van zoveel mensen gehoord dat hij hun favoriete oom was. Altijd positief, zeer genereus, behulpzaam en altijd bescheiden. Zoals Bo, de sociale vlinder, het is duidelijk dat jullie allemaal hier nu, van jullie allemaal hier nu, dat hij zeer gemist zal worden. Altijd het leven van het feest en ik ben zeer dankbaar voor het hechte netwerk van vrienden dat hij hier heeft opgebouwd. Zijn passie voor muziek was aanstekelijk. En hij was in staat om zoveel van ons te inspireren om het leven te volle te leven. Zijn passie voor tennis was ook duidelijk. Hij vond het heel leuk om te spelen, om op te nemen op video, er naar te kijken en dan nog weer te kijken. We hebben nog misschien 100 meter max en VHS videobanden, de tenniswedstrijden van Wimbledon en Roland Garros, die we samen hebben bekeken. In feite 15 jaar geleden, na het 35e-jarige trouwfeest, had hij een hartaanval gehad op de tennisbaan. Maar in die tijd besloot de Heer dat het nog te vroeg was om te gaan. En hij maakte een groot herstel. Het is natuurlijk altijd mogelijk om terug te kijken en te onthouden op momenten dat het niet altijd volgens plan gaat. Maar papa had altijd een oplossing, bijna alles.
Papa's liefde was onvoorwaardelijk. En dit is iets dat ik zal koesteren van zijn karakter. Altijd met me mee zal nemen. Zijn goedheid en vrijgevigheid zullen worden herinnerd door iedereen die het jullie gehad en bekend. Ik wil graag mijn broer Christian bedanken, die altijd is geweest voor mijn moeder en ik. Ik wil ook graag iedereen bedanken die ons weer heeft geholpen met het organiseren van deze prachtige dienst. En de rest van de dag. Pastoor Franken, Sint Agatha Kerk, vooral ook Sonny Jonkie, Tante Linda, Olson, en mevrouw Wilde. En vele andere mensen die ons altijd hebben geholpen. Dank ook Tante Sjoek en Opo voor het komen van Indonesië. En uw steun voor Christian, ik en mama. Tot slot wil ik jullie allemaal bedanken, vrienden en familie, die zoveel van mijn vader hield. Ik weet dat hij veel zal worden gemist, maar ik weet dat we ons zullen concentreren op het rijke leven dat hij heeft geleefd. En hij deed het duidelijk op Israël.